zijn we weer. Goeiedag. Wij gaan vandaag, wat gaan we maken vandaag? Appelsnijden. Ja, we gaan appels snijden, want we gaan appelcake maken. Ja. He, want papa is vandaag jarig en papa mag eigenlijk niet zoveel taarten of zo. Maar zo'n cake vindt hij wel lekker. En ik had nog wat appels staan en ik dacht, wij maken gewoon een appelcake. Dus wat hebben wij nodig? Wij hebben 3 kleine appels of 1. Voilà. Ik ga er 2 gebruiken, want de ene is heel groot. Dan hebben we nog 250 gram boter nodig. 4 eieren. 250 gram suiker. En nog 250 gram bloem nodig. Voilà. We gaan eerst en vooral gaan we de boter smelten. Jij mag die zo snijden in stukjes. Dan mag je dat hier in doen, zoiets. Mooie stukjes. Aha. We gaan dus een appelcake maken. Ik heb daar net al de benodigdheden verteld. Voilà, Alexa is goed aan het snijden. Het is een... geen scherpe mes natuurlijk, het is een kiddycuttermes. Het is speciaal ontworpen voor kindjes. Zo. Oh, sorry. Voilà, ik heb ze nog snel in stukjes gesneden. Inderdaad, Alexia, dan mag je dat nee hierin doen. Ja, dankjewel. Voilà, dus zo. We gaan dus appelcake maken. De oven staat op 170 graden. Het is een recept van SOS Piet. Normaal gezien moet die heel lekker zijn en goed gelukt. We hebben ook al ondertussen de boter laten smelten. Zodat het al een beetje kan afkoelen. Goed zo, Alexia. Ja, veel appeltjes, want het is wel lekker. Mmm, lekker. Is het lekker appel? Ja, ga je ook een beetje proeven? Nee. Zie je? Fruit en groente niet proeven, maar al de rest wel. Voilà. Appeltjes. In stukjes snijden, want papa is... Jarig! Papa is jarig! Voilà, de appeltjes zijn gesneden. En nu zeggen ze dat wij het eieren zachtjes moeten kloppen met de suiker tot het een schuim is. Dus dat gaan wij nu doen. Dus we gaan de eitjes nemen, Alexia. Ja. Hier de eitjes. Voilà. Die gaan we daar inkloppen. Samen met de suiker. Goed zo. 1. Pak het tweede. Ja, goed gedaan, Alexia. 2. Oh. Ja, is een beetje. Dank je. Voilà. En dan de allerlaatste. Het zijn er veel eitjes, hè? Dankjewel. Voilà, 4 eieren. Nu mag Alexia de suiker bij doen. Ja! Ja, en dat is wel veel suiker, hè? Dus voorzichtig. Maar hij... Oh, ja, maak niet uit. Dat is niet erg. Veel? Ja, dat is veel suiker, hè? Ja, daar gaat ze dus wel van proeven, hè? Dat is toch echt gek. Lekker. Ja, en van de appels niet, hè, maar van de suiker wel. Ja, suiker wel. En ja, je moet ook wat fruit en groente proeven, hè, want dat is veel gezonder, hè. Allee, genoeg. Ja. En nu gaan we mixen. Ja. Tot het eigenlijk een luchtige schuim is. Ik ben benieuwd hoe lang daar moet mixen. Dus ik ga hier wel een keer uitgaan. En dan eventjes terugkomen, denk ik, want anders is het de hele tijd gezoom. Kijk eens. Wauw. Wil jij het
Voilà, we gaan hier eventjes uit. Wij komen zo terug. Voilà, we zijn hier weer. Het is dus lichte schuim. Zie je dat? Dat is echt wel super. Nu gaan we eigenlijk de boter erbij gieten. Ik ga Alexia hierbij wel helpen, want het is nog een beetje warm. Wacht, hè. Eigenlijk mooi onderroeren. Het is wel veel boter. Maar, ja. En nu... Alexia. Ja? Wacht, ik ga dat doen. Want nu heb je haar deeg gedaan. En wij moeten die eerst nog boter in doen, hè, Alexia? Ja. Dus voorzichtig, hè. Voilà, dus Alexia mag hier boter in doen. Ja. Zodat het niet aanbakt natuurlijk. Ik gebruik hier ook lactoseboter, zoals ik het al gezegd heb, van de Carrefour-merk. Heel lekker. Ja. Voilà. Wat ja? Wat bleef? Boter. Alexia had je toch niet proeven van de boter. Stop daar nu alsjeblieft eens mee om boter te proeven. Dat is toch niet lekker? Voilà. Alexia, please. En dan nog bloem. Jezus Maria. Maar appel proeven was niet lekker, hè? Nee. Nou ja, want dat is te gezond. Oh-oh. Voilà. We zijn hier terug. Eiland. Het is zo bebloemd. Eiland, eiland. Als een leeuw in de kooi. Voilà, dat is haar lievelingsliedje voor het moment. Ik weet niet van waar dat al heeft. Dus nu moeten we de bloem erbij doen. Nee, rustig met de lepel. Rustig. En mama gaat rustig roeren. En jij gaat rustig erbij gieten. Voilà, goed zo. Mama gaat dat rustig. Doen. Ja, goed zo. Wie? Voilà. Ja. Uh-oh. Dat is niet erg. Uh-oh. Dat is niet erg als je een beetje morst. Oh, het ziet er wel heel veel beslag uit, hè? De cakevorm is ook wel groot. Dank u! Nee, we gaan geen kleur doen. Papa vindt dat niet lekker. Als dat zo groen uitziet. Papa is daar niet zo voor. En papa is jarig vandaag, hè? Appel! Wat blieft? Ja, appel. Ik ga proeven. Alexia, nee, niet proeven. Dat is bloem. Alexia, dat is toch echt niet lekker. Gewoon bloem, pure bloem. Oké, we gaan hier eventjes uit, want dat duurt even. Rustig. Oké, even kijken wat te roeren. Maf, eet, maf. Hier. Voilà. Oké, klaar. Alles? Allee, Alexia. Zo, appels. Het zijn
en veel appeltjes hoor. En nu? Nu. Ga mama even helpen, want dat is echt heel moeilijk. Dus ik ga dat heel eventjes doen. Ah, hier is. Het ziet er echt lekker uit hoor. Kleuren. Je gaat eten. Ja, dit is. Je oren. Voilà, is gelukt. En nu gaan we die in de oven. Ja. Mama. 30 minuten in de oven. Voilà. Tot zo. Tot zo. Oh, hier zijn we weer. Wij zijn hier terug met de cake. De cake is heel goed gelukt. Alexia, kijk eens. Het is goed gelukt. Ik wil kijken. Wil jij drinken? Ja. Dus mama gaat voor jou drinken pakken. Capriso. Wil jij graag capriso? Ja. Oké. Okay. Ik ook. Ja. Alsjeblieft. Dank u. Voilà. Dus nu gaan we dat hier omdraaien. Jee, het is gelukt. Zie maar eens, Alexia. Dat is wel goed, hè? Wauw. Wacht, we gaan we gaan dat even omdraaien. Wauw, dat is wel heel stevig. Ik ben benieuwd hoe dat gaat zijn als we het open doen. Aha. Ga jij snijden? Maar dat is wel gevaarlijk. We gaan dat samen doen, hè? Want messen zijn gevaarlijk, hè? Wauw! Die ziet er perfect uit. Papa gaat heel blij zijn, zo. Ja. Voilà. Zie je die aan? Zeg, perfect. Heel blij zijn. Papa gaat heel blij zijn. Ja, want die ziet er wel heel lekker uit. Voilà, we doen daar ook nog een beetje. Kijk, het ziet er echt lekker uit. We doen nog een beetje poedersuiker op. Alexia, heb jij je verstopt? Kan jij een beetje proeven? Ja. Ja? Ha, kijk. Met poedersuiker. Beetje poedersuiker. Ja. Beetje. Oei, wacht, sorry. Mama moet dat eerst afdoen, hè? Oké, allez, een klein beetje. Ja, lekker. Het is warm. Het is niet zo warm, hoor. Het is warm. Man, het is warm uit. Oké, een beetje blazen. En? Is die lekker? Ja. Beetje blazen. Ja. Zo warm hoor. Het is warm. Ja, beetje. Ik vind het wel niet zo. Een klein beetje, ja. Ah, het is daarvoor warmer. En nog een beetje proeven? Het is warmer dan. Oké. De cake is heel lekker gelukt. We zijn super blij. Papa gaat heel blij zijn als hij straks thuis komt. Voilà. Bedankt om te kijken. Kiekeboe. 1, 2, 3. En kiekeboe! Dat doet ze dus vaker tegenwoordig. Voilà. Bedankt om te kijken. Dada! Ga je zwaaien? 1, 2, 3. Ga je niet zwaaien? Nee. Tada! Super lekker! Ja. En...